Deze ratten zorgen in het Eindhovense Acht voor een heuse plaag. Honderden ratten zouden er rondlopen, tot grote irritatie van de bewoners. We zien ze hier vooral door de Beukenhaag. Die kant op lopen, vaak met meerdere tegelijk. Daar over het poortje steken ze over. Ik heb heel de Hedra heb ik gesnoeid, dat ze daar zo min mogelijk in kunnen. Want ze gaan via de Hedra weer die kant op. Daar gaan ze boven over de pergola en dan gaan ze, ze doen eigenlijk een beetje aan buurt hoppen. De ratten duiken al jaren zo nu en dan op, maar de laatste tijd worden ze steeds vaker gespot. In tientallen straten zijn ze al gesignaleerd. De bewoners maken zich zorgen. Ratten kunnen ziekte verspreiden. Je ziet hier de rattenpoep en dat is nu op dit moment weer niet zoveel omdat we het een paar dagen geleden hebben opgeruimd. Maar je ziet dat daar volop gekraagd wordt. Zelfs een schoen die hier staat, helemaal aan de andere kant, liggen daar de veters. En dat zijn gewoon afgeknaagde veters door de ratten. Het is geen ander dier dat dat doet als ratten. De gemeente erkent het probleem, maar vindt dat de bewoners de ratten zelf moeten bestrijden.